Hoi! Welkom bij deze nieuwe Chill React. Jullie zien een nieuwe video over Bjemmen. Maar net samen Bjemmen Ze binnen gevaarlijk. Dus we gaan begin. Gaan we. Yes! Hey, welkom bij een nieuwe video. Oh! Bomen zijn voor de mensheid erg belangrijk. Ze produceren namelijk zuurstof om ons te laten ademen. Oh, wat interessant, maar we jongens. gebruiken ze ook voor andere dingen, waaronder het maken van papier of brandhout. Brandhout. Ook Oh. groeien er aan sommige bomen fruit. Appeltjes. Daarnaast kunnen dieren er Volgens ook mij? van Oh nee, profiteren. peer. Maar wist je dat sommige bomen behoorlijk gevaarlijk zijn? Vandaag ga ik je er 10 laten zien. Ben je Vandaag op dit ga kanaal? ik je er Zorg 10 ervoor dat je laten je zien. abonneert Kijk met je een maar, duimpje jongen. aan. En voordat we beginnen, doe ook even een duimpje omhoog. Dat heb ik hem Voordat- jongens. Ik bij deze video. Want. De Bunja Pine is een boom met grote kegels die je kan vergelijken met kokosnoten. Oh. Deze boom is gevaarlijk voor eigenlijk één reden. Als je toevallig onder de boom loopt, kan er zo'n kegel op je hoofd vallen. Oh nee. De boom kan ook behoorlijk hoog groeien. Dat is toch En hetzelfde deze als een kegels, die palmboom? soms wel 10 kilogram zwaar zijn, kunnen zonder enige waarschuwing van hoogtes van 50 meter naar beneden vallen. Oh nee. Dat is wel... De hoogste geregistreerde Bunja-boom komt voor in het Bunja Mountains National Park in Zuidoost-Queensland, Australië. Oh, in Australië. Oh. 5 meter hoog en zijn kegels zijn ongeveer Jump, zo blijf groot eens, als man. voetballen. Maar ze kunnen zelfs nog kegels. groter worden. Kegel. Zijn scherpe, maar puntige bladeren zijn ook iets om vooruit te kijken. Ondanks zijn gevaren bevatten de kegels zaden die zoet en heerlijk zijn. Oké, Oh. mooi. Dat is nog wel... Nummer 9. De melkachtige mangroveboom wordt in het algemeen aangetroffen in de tropische mangrovenbossen van India en Bangladesh. Hij staat bekend onder De manier vele waarop namen, deze man waaronder de praat, verblindende is echt- boom Ja, hij en gaat de heel riviergifboom. langzaam. Alleen al aan de namen te horen weet je dat ze gevaarlijk zijn. Oh. Deze boom heeft een melkachtige latex die een krachtig gif bevat. Als het op je huid komt, veroorzaakt het irritatie en ontstaan er Ach. snel blaren. Oh Maar je nee. moet vooral Wat oppassen sneu. dat het niet in je ogen komt, omdat het je tijdelijk blind kan maken. Oh, Dat Een is lange tijd gelukkig geleden leven in stuurde Nederland, de hè? beroemde Britse ontdekkingsreiziger James Cook daar heb ik in. Melklatexbomen, denk ik. blind Nee. terug na het tegenkomen van deze boom. Ze besloten de bomen te verbranden, maar dit Oh. was ook geen slimme beslissing, omdat zelfs de rook giftig zou zijn en schadelijk voor de ogen. Ja, James, dat is net handig. Nummer 8. Zelfs. Dit is nog zo'n boom waar je zeker niet te dichtbij in de buurt wilt komen. De sandbox stikkels. tree is zoals je ziet De een boom sandbox waar geen enkel tree. dier Ja, gemakkelijk in zou willen klimmen. De Dit komt sandbox omdat het tree. namelijk een stekelige stam heeft. Ik wist het Je toch net kunt hin deze en bomen dat... voornamelijk vinden in Tanzania. Een andere vreemde eigenschap dat de boom heeft is wanneer zijn vruchten rijpen hij een ploffend geluid maakt dat lijkt op een dynamiet. Maar het gevaarlijkste is dat de vruchten zaden hebben die tot 100 meter ver kunnen worden Oh, gecatapulteerd. met kijk hem snelheden van aan. 70 meter per Nee, seconde. het is van die Maar de beer. gevaren houden daar niet op. Hij produceert ook een sterke en giftige latex die door de Wauw. plaatselijke bevolking wordt gebruikt om hun pijlen te vergiftigen, om daarna vissen te vangen. Lekker visjes vangen op Deze YouTube. beem is gewoon 3 keer gevaarlijk. Ja, De volgende boom ziet er misschien uit alsof het op het uitsterven lijkt staat, die Libische maar even dat is rappen. niet het geval. Ja, De man. Namibische bottletree is springlevend en komt over het algemeen voor in de Namibische woestijn en in sommige Namibië. delen. Hij is echt lelijk. Dank zijn naam aan de vorm van Jump zijn en stam blij die zijn op voor een die fles beer. lijkt. Ja, hij Hij vindt het staat mooi. voornamelijk in een woestijn waar het niet Wauw. vaak regent, dus hij moet zich aanpassen aan de omgeving. Vanwege zijn flesvormige stam kan hij ook goed Ja, echt dienen om lelijke water beer. op te slaan. is De zo'n plant dikke produceert echter een giftige stikstof, alkaloïde genaamd, die de lokale mensen gebruiken bij het jagen. Oh. Ook bij deze boom Goeie moet je dus achtergrondmuziek. oppassen dat het geen dat blindheid wel. veroorzaakt. Deze boom zal je niet zo snel tegenkomen sinds het voornamelijk in woestijnen voorkomt. De microcel. Nummer 6. Nummer 6. Bloodwood trees zijn een groep bomen die rood sap produceren dat op bloed lijkt. Het ziet er gevaarlijk uit, maar het ziet sap er wordt krekkelijk door de uit, dat lokale gewoon echt- bevolking eigenlijk beschouwd als een belangrijk onderdeel van hun traditionele geneeskunde. In de volgende foto kan je zien hoe de boomstam eruit ziet wanneer die doormidden is gehakt. Het is Oh. even een Er beetje is zo de echter nog een boetekant. soortgelijke Ja. boom die de drakenbloedboom wordt genoemd en inheems is in Socotra in Jemen. Doen in de BM, lekker. Maar waarom is het Nummer gevaarlijk dan? 5. Geen idee. Heb je ooit gehoord van Hier de de braaknoot. chemische stof strychnine? De braak. Het is Nee. een krachtig Oh. gif dat ernstige gevolgen kan hebben voor de gezondheid. Dit gif komt van nature alleen voor in het strychnineboom, ook wel bekend als de braaknoot. Deze boom komt voornamelijk voor in India en andere delen van Zuidoost-Azië. De dodelijke chemische stof zit bijna overal in de boom, vanaf het schors tot aan de zaden.
Er werd ooit gedacht dat het als een remedie tegen kanker, hartkwalen en andere gezondheidsproblemen kon worden gebruikt, maar dit is nooit officieel bewezen. Volgens onderzoekers die zebravissen gebruikten om de effecten van strychnine te bestuderen, Ja, kunnen dit is een hoge mooi concentraties ervan het hart doen stoppen. Oh, Daarnaast zou je grote problemen kunnen krijgen met de cellen in de nieren en lever, waardoor je kunt overlijden. oh. Zoals je hoort is het dus beter om er uit de buurt te blijven van deze zeer gevaarlijke boom. Heel gevaarlijk. Weg van die boom. No, nee. De tamboti-boom, ook wel de Spirostachys africana, is een loofboom die in sommige delen Nou, van goed Zuid-Afrika Galgiewoord. voorkomt. Oh, En hoewel zijn Spiratagma. roodbruine hout door meubelmakers niemand als raadt van het. hoge kwaliteit wordt beschouwd, is het niet zo eenvoudig om met de boom in contact te komen. Om Oh. te beginnen bezit hij een giftige latex die algemeen als visgif wordt gebruikt. Oh nee. Sommige kampeerders Vis. zouden in verleiding kunnen komen om het hout van de boom te gebruiken voor hun nachtvuren. Maar dat zou geen goede beslissing zijn, omdat de rook dat van het hout afkomstig is, alles zou kunnen besmetten. Houthakkers en boswachters moeten zelfs extra voorzichtig zijn, omdat ook het zaagsel, misselijkheid, hoofdpijn en zelfs oog- en huidirritatie kan veroorzaken. Was ik wel zo'n hele coronapakje, Ja, jongen. het- Alleen giftig is voor Een boom mensen en niet omtakelen. voor andere dieren. Alleen voor u, hè? Net voor de dieren. Nummer Oh. 3. In 2010 ging er een video viral waarin we wormen zien zitten aan de binnenkant Oh, van een nee. buik die er slijmerig en Oh, griezelig uitzien. nee. Het Oh. bleek om scheepswormen te gaan en niet zomaar vatwormen. Deze Gadver. kunnen echter gigantisch worden. Oh, dat is echt heel vies. Oh, Zijn ze eigenlijk tweekleppige weekdieren? even katsen. Deze Dat is diertjes echt houden vies. ontzettend veel van hout en er wordt gezegd dat ze zelfs hele schepen zouden kunnen eten. Vandaar dus ook de naam scheepsworm. Ze boren zich het liefst in hout dat doordrenkt is in zeewater. Hoe kan ze dat zien? Bepaalde soorten scheepswormen kunnen in grote hoeveelheden bijten en Dit giftig is wel zijn. heel interessant. Maar of zo. toch- Nee, dat is niet de grap. Oh nee. Oh, dat is wel echt heel Zou jij vies. dit ooit willen proberen? Nee. Nummer 2. Ja, oké, nummer 2. Oh. Als je brandnetels al erg vervelend vindt, dan wil je Oh. al helemaal niet de Maori of de Onga Onga tegenkomen. Dit is een soort brandnetel met angstaanjagende grote stekels die in Nieuw-Zeeland groeit aan 3 meter hoge bomen. Oh. Deze stekels prikken niet alleen, maar zouden ook gif afgeven als je er toevallig met je huid te lang strijkt. Oeh. En volgens degenen die het hebben meegemaakt is het zo pijnlijk dat Ze het gaan meerdere krabben. dagen aanhoudt. De toxine die zich in de stekels begeeft heeft 3 Oh. chemische stoffen wat trijvaidin wordt genoemd en het zenuwstelsel kan aantasten. Wauw. Een steek van de Onga Nee, Onga maar- kan er oh, dus ik voor heb zo les zorgen van. dat je jeuk, huiduitslag of zelfs een ontsteking krijgt. Oeh. Als je meerdere keren gestoken zou worden, krijg je hoge concentratie aan gif binnen die nog ergere symptomen geven, waaronder daling van de bloeddruk, stuiptrekkingen of zelfs verlamming. Je kan dus maar beter uit de buurt blijven van deze brandnetels. Weg Nummer van de één. brandnetels. Nummer 1. De gevaarlijkste zeker. Bovenaan de Suicide- lijst staat de Cerbera Oh, odalam, Suicide beter Tree. bekend als de Suicide Tree. Het gevaarlijke Klinkt aan wel deze intens. boom zijn de vruchten die een krachtig gif produceren. Ja, maar het is net de Het been, de gif boom zou die in de giftig zaden is. Dit is de zitten en vrucht. bezit toxine cerberine, Scherp. wat een hartglycoside is. Hartglycosiden zijn geneesmiddelen die vooral worden gebruikt om hartfalen en onregelmatige hartslagen te behandelen. Als het wordt ingenomen door iemand met een normaal hart, zou de hartslag ernstig verstoord kunnen worden of het hart zou zelfs kunnen stoppen met kloppen. Oeh. De boom is zo beroemd geworden dat tussen 1989 en 1999 in Kerala, India, 500 gevallen zijn geregistreerd van mensen die waren omgekomen omdat zij vrijwillig deze zaden hadden ingeslikt. Waarom dan? Dat is toch dom? Ben jij wel eens een gevaarlijke boom tegengekomen? Laat het me Een weten in de prikkelboom. reacties. Nou, bestel wel een keer een gevaarlijke beentje. Alleen zo'n prikkelbeem wissel. Zo'n beem die vet groot is, maar die takken. Aha. Dat is echt... Wie heeft vroeger altijd een BM vlak bij mijn huis en die is toen helemaal scheef. En elke keer als ik daar langs roep, dan kon ik bukken omdat ik bang was dat hij omviel. Maar... En Maar, in Loud is echt zo'n beem, die zit zo leeg dat zo'n butsie op zit. oké. Nou, fijn! Fijn jongens! Als je ooit een enge BM'tje in kaam wist, zet het in de reacties! En ons maar even liken en abonneren. Nee, dat was sowieso eens. Sowieso even jongens. En dan zou ik zeggen, bedankt voor het zien en tot de volgende keer. Doei!